Het Zijlsmakerschilderij, een afbeelding op fineer, ziet in een doos met oorkwart. Vrijwilliger Jan Mulder kreeg het in handen en wist voortdurend dat er een verhaal achter zit vanwege de tekst op de achterkant. Het is eigenlijk ook ter herinnering aan je 25e verjaardag op zaterdag 14 oktober 1944. Gemaakt tijdens mijn onderduiktijd van 15 september 1944 tot 14 oktober 1944. Dan staat er dus een tekst in het Latijn. Dat is cara mio ben, want dat betekent hoeveel jij bent mijn liefste. En dan staat eronder amor omnia vincit, dus liefde overwint alles. Dus de zonde zeggen dat dus, die man de verhelen had, was erop dat van kwam, die vrouw, en dat zijn manier schonken is. Ja. Maar ja, er zit natuurlijk wel een verhaal achter. Ja, dus dat was een heel levensverhaal. Ja, dat was een levensverhaal. Ik heb een boek geschreven. Wat wil je nou graag weten? Nou, ik wil graag weten hoe de persoon, waar die waar komt, hoe die er kwam is en wat er dus mij maken had en hoe wat. Ja, en waar er dus naar de tijd heen gegaan is. En, ja. Je bent wel heel nieuwsgierig, hè? Ik ben heel nieuwsgierig. Ik vind het ook hartstikke leuk. Het is net bekend wat krijgt de doos met het schilderij aanleveren had bij de kringloopwinkel, want alle dagen komt er goed binnen. De afbeelding van de boer is voor eerst net een keer in de winkel. Als je nou dadelijk inkomt en zegt van ja, dit is het verhaal erachter en ik wil hem eigenlijk wel graag hebben, wat dan? Nou, dan, en het is van een familie, dan is dat hartstikke leuk. Dat zou ik hartstikke leuk vinden dat het op zo'n plek kwam. Ja. Wat er hem dan een keerpje? Daar ging ik net over. Ik beslis wel de prijzen, maar wat foto aan, daar ben ik net. Aan mij maakt het wel, maar dat is ook alleen een oorlog.